Welkom in ons programma Shelly's Inspirations. We hebben vandaag als gast Joyce Beelhout, vrouw met een missie als gast. Wie schuilt bij God, de Allerhoogste, kan rustig slapen, want de Almachtige beschermt hem. Ik getuig daarvan en zeg tegen de Heere, u bent mijn toevlucht. Bij u ben ik veilig en geborgen. U bent mijn God en ik vertrouw alleen op u. Psalm 91, vers 1 en 2. Joyce Beelhout Kluivert is counselor en vrouw met een missie. Op 13-jarige leeftijd heeft zij de Heere Jezus aangenomen en zij is gedoopt, allemaal door genade. Zij is getrouwd met Theo Beelhout, moeder van 1 zoon en 1 dochter en grootmoeder van 5 kleinkinderen. Zij is begonnen met het begeleiden van drugsverslaafden en hun ouders. Daarna kreeg ze een speciale roeping van God om met vrouwen te werken. Dat vindt ze zelf heel bijzonder omdat ze niets met vrouwen had. Ze heeft het meest met mannen gewerkt en zat ook in verschillende commissies als enige vrouw. Maar wanneer God je roept, maakt hij je ook klaar voor wat je moet doen. Joyce begeleidt al meer dan 20 jaar vrouwen in de gevangenis. En dat doet ze met heel veel plezier. Op 3 mei 2017 richtte ze stichting Yosaha op, Joyce's Safe Haven. Zij is bestuurslid van Prison Fellowship Suriname, coördinator van de vrijwilligers die naar de vrouwenafdeling van de penitentiaire inrichting Santo Buma gaan. Op jonge leeftijd was Joyce al actief op de zondagschool en zij is ook diakones in haar gemeente. Welkom Joyce. Je hebt een speciale roeping gehad van God. Kun je eens wat meer vertellen daarover? Natuurlijk. Sisa, dank je wel voor de uitnodiging. En ja, het is een speciale roeping geweest. Of is het nog steeds? Juist omdat ik niets met vrouwen heb. En ik werd geroepen om met vrouwen te werken. Het was na een dieptepunt in mijn leven waar ik niet over wil uitweiden op dit moment. Toen ik bad en God vroeg hoe dat verder moest. Ik dacht toen aan een liedje die ik als kind zong. Ik weet dat God de weg mee banen zal. Ik hou nog steeds van dat liedje. Heel mooi lied trouwens. Ja, het is een heel mooi lied. En dat heeft me ook heel erg bemoedigd. En elke keer als ik tot God bad om een antwoord, heb ik dat lied ook gezongen. En op een gegeven moment stond ik om 4 uur in de ochtend op. Ik ging op mijn knieën en ik heb echt God gevraagd en gezegd van Heer, nu wil ik toch echt wel een antwoord hebben van u. De zendingsorganisatie die zat achter me aan van Joyce, wat ga je nu doen? Die vroegen van wat nu, wat ga je nu doen Joyce? En die maakte zich ook een beetje bezorgd om mij. En goed, ik had gebeden en ik ging naar de kerk. En in de kerk was er een broeder. Ja, misschien kan ik zijn naam ook noemen. Dat was broeder Brandon, die ook de oprichter is van Prison Fellowship. En hij ging dus naar voren en vertelde over het gevangeniswerk. En hij vertelde ook dat ze echt iemand nodig hadden op de vrouwenafdeling om het werk daar te doen. En bij mij was meteen die klik. Ik wist gewoon dat was het antwoord van God. Behalve dat ik dan nog zoiets had van als het geen God was, dan zou ik eraan twijfelen omdat het vrouwen zijn. Maar goed, God doet zijn werk en God is God. Dus ik ben na de dienst ben ik naar die broeder gegaan en ik heb hem dus mijn verhaal verteld. En ja, hij was heel blij. Hij was echt heel blij, want hij had natuurlijk ook gebeden voor iemand. En we hebben zo'n beetje 2 uurtjes samen doorgebracht om te vertellen, elkaar te leren kennen en te horen over het werk in de gevangenis. En zo is het begonnen dat ik met Prison Fellowship ben gaan samenwerken. Mooi. En op het moment werken in het penitentiaire inrichting in Santo Buma. Kun je ons wat meer vertellen over je werkzaamheden daar? Ja, natuurlijk. Ik kom dus 2 keer in de week, normaliter, want nu is er COVID, dus we komen even niet. Normaal 2 keer in de week, op dinsdagmorgen en op donderdagmiddag ben ik op de vrouwenafdeling. Op dinsdag is het echt counselen, 1-op-1 of 1-op-2, we zijn vaak met z'n tweeën. Dan kunnen de... Nou, laat me eerst beginnen te vertellen dat we eerst een lijstje maken.
En dan wat namen van de vrouwen zetten die, die willen komen voor de counseling. Soms geven ze zich op bij de PA's. En soms zetten we gewoon zelf de namen. En dan roepen we ze één voor één om dan bij ons te komen. En zo begint dus de counseling. Op donderdagmiddag hebben we bijbelstudie met de vrouwen. Een beetje praktisch, want we willen wel dat ze er echt iets aan hebben. En dat ze niet zomaar droge kost krijgen, die ze misschien niet eens begrijpen. Maar dat echt bijbelstudies waar ze dus in hun normale leven, straks buiten, ook wat aan hebben. Zodat ze de Bijbel ook echt begrijpen. Oké, en hoe reageren ze daarop? Ze reageren heel verschillend. Het is natuurlijk eventjes eruit, hè. Er is weer iets bijzonders. Je gaat naar de Bijbelstudie of je gaat voor de counseling. Dus alles is goed om even met iemand te praten. En zeker de counseling vinden ze heel fijn, omdat ze dan hun hart kunnen luchten. En ze weten dat we betrouwbaar zijn. Want in de gevangenis, vergis je niet, ze lezen je. Ze weten precies als je betrouwbaar bent of niet. Ook die Move Coranti die werkt. Hè? Als er nieuwe mensen komen, dan zeggen ze tegen elkaar van oh, je moet naar zuster Joyce of naar mami Joyce, hoe ze me ook noemen. Die kan je helpen, weet je, om je tijd hier door te brengen. Want eentje zei ook een keer tegen me van ik heb de gevangenis ben ik doorgekomen met God op de eerste plaats. En zuster Joyce, ik zeg altijd, je bent met God erdoor gekomen en ik ben een stukje gereedschap wat hij daarvoor heeft gebruikt. Ja, ja, inderdaad. Ja, dus over het algemeen zijn ze best wel blij als ze komen. In ons voorgesprek heb je me verteld dat je een stichting bent begonnen. Kun je me misschien wat meer vertellen over deze stichting? Ja, dat is stichting Josie Safe Haven. We korten het af als stichting Josaha. Door mijn werk in de gevangenis heb ik gezien, al die jaren dat ik het werk doe, heb ik gezien dat er vrouwen die geen opvang hebben wanneer ze hun detentie achter de rug hebben, dat ze toch wel gewoon weer terugkomen, omdat ze geen goede opvang hebben. Ik had steeds die droom om een huis te hebben, om die vrouwen een doorgaanshuis, om ze op te vangen, zeg maar 3 tot 6 maanden, om ze te begeleiden. En om ze klaar te stomen voor hun leven buiten. Okay. Dus in 2017 ben ik begonnen dus met Stichting Josaha. Hebben we een bestuur samengesteld. Ja, en zo is het eigenlijk ontstaan. Die droom die ik had om zo'n huis te beginnen voor die vrouwen. Zodat ze wat meer skills hadden om op het rechte pad te blijven. Want ze hebben zoveel goede plannen wanneer ze eruit gaan. En dan komen ze weer in dezelfde omgeving, met dezelfde mensen. En je kan erop zitten wachten vaak. Ze komen weer terug. Wat is de achtergrond van de vrouwen die daar terechtkomen? Wel, het is heel verschillend. Ik denk, nu ik in de gevangenis werk, al die jaren, denk ik dat iedereen daar terecht kan komen. Het is genade, het is Gods genade dat we daar niet terechtkomen. De vrouwen die daar terechtkomen zijn vrouwen die uit rijke gezinnen komen of uit middelmatige gezinnen, uit arme gezinnen. Dus je kan zeggen van de schoonmaakster tot mensen met een hoge positie. Vroeger dacht ik er anders over, voordat ik gevangeniswerk deed. Ik dacht altijd van, nou ja, als ze daar zitten, dan ze moeten hun straf uitzitten. Ze hebben iets gedaan en ik maakte me niet zo druk om die mensen. Maar ik ben er nu achter gekomen dat we allemaal daar terecht kunnen komen. Bijvoorbeeld, een van de vrouwen. Ze merkt dat de buurman haar dochtertje misbruikt. Dan gaat ze samen met haar broer iets regelen om die buurman in elkaar te slaan. Nou ja, dan kom je daar terecht, toch? Jij denkt, het is je recht, heeft je kind wat aangedaan. Maar zo werkt het natuurlijk niet. Toch, je mag geen eigen rechter spelen. Wat wil de stichting eigenlijk bereiken met deze vrouwen? We willen dus de vrouwen, zoals ik al zei, opvangen 3 tot 6 maanden. En ze eigenlijk tools aanreiken om zichzelf te kunnen redden in de maatschappij. Bijvoorbeeld naaikursus, een kookcursus. Weet je, ze kunnen catering doen, ze kunnen kleding maken, leren maken en nog meer. Ook bijvoorbeeld skills om op kantoor te werken. Weet je, want het zijn niet allemaal ongeschoolde vrouwen. Het zijn soms vrouwen die een hele goede opleiding hebben gehad. Het zijn soms vrouwen die hun opleiding net niet af konden maken omdat ze in de gevangenis terecht kwamen. Dus we willen ze dan die
die tools aanreiken. Want we hebben ook verschillende organisaties waar we mee samenwerken. En van daaruit kregen we natuurlijk ook de tools aangereikt. Mijn ideaal is dat wanneer een vrouw daar weggaat, dat ze zichzelf kan redden. Dat ze misschien al een baan heeft, want daar willen we ze ook mee helpen. Dat ze gewoon niet nodig heeft om dingen te doen waardoor ze weer in de gevangenis terechtkomt. Jullie zijn van plan als stichting een doorgangshuis te beginnen. Hebben jullie al een plek op het oog? Ja, zeker. Het heeft een tijdje geduurd. Maar alles op God zijn tijd. We kunnen nu een huis kopen voor 70.000 euro. Het is een hele goede omgeving en het zou heel goed zijn voor het doorgangshuis. We zijn in geloof al begonnen hoor, wat stappen te ondernemen. En ik geloof zeker dat het geld binnenkomt. Weet je, dat God gaat voorzien. Alleen God werkt door mensen, toch? En Hij is het die de harten van de mensen beweegt om te doneren, om te geven. Dus vol verwachting kijken we uit naar wat God gaat doen. Ik wil hierbij de mensen oproepen. We kunnen uw hulp heel goed gebruiken bij het opstarten van dat doorgangshuis. We vertrouwen erop dat God het zal doen, maar God werkt door mensen. Dus uw donaties zijn heel hartelijk welkom. God zegen. U kunt ons bereiken op het nummer dat u nu in beeld ziet. Merken jullie dat jullie werk vruchten afwerpt als de vrouwen ontslagen of vrij zijn uit de gevangenis? We hebben succesverhalen, maar we hebben ook mindere verhalen. Dus je kan niet zeggen dat het 100% succesvol is. Dat kan niet. Maar de succesverhalen die we hebben, dat is gewoon fantastisch. Dat is wat je die drive geeft om verder te gaan. En daar doe je het ook voor. Daar doe je het ook voor. Het mooie ervan is wanneer ze ook echt Jezus in hun leven hebben. Toch? En dat wanneer ze buiten zijn, dat ze daar doorgaan. We vragen ook altijd in welke buurt woon je. En dan gaan we kijken welke kerken zijn in die buurt. En dan zeggen we van oké, wil je een kerk bezoeken? Welke kerk wil je bezoeken? En vind je die stap te groot om naar de kerk te gaan, na detentie? We zijn bereid om de eerste paar keer met je mee te gaan en je te begeleiden naar die kerk. Dat hebben we dus ook al een paar keer gedaan. Maar om één persoon te noemen, dat zal ik toch maar doen. Een bestuurslid van Prison Fellowship. Ik heb haar leren kennen in de gevangenis. Ik zei altijd, Theo heeft een lied, Soso Krimi Kri. Dus ik zei altijd tegen haar van, altijd crying time. Ze huilde echt heel veel, totdat ze de Heer Jezus heeft aangenomen in haar leven. Toen begon ze gedichten te schrijven. En ze heeft me toen een gedicht gegeven. En ik heb er volgens mij na 10 jaar of 11 jaar, heb ik er dat gedicht laten zien. En zij was degene die ook tegen me zei, hè, van het werk wat jullie doen, dat is zo mooi. Als ik naar buiten ga, dan wil ik dat werk ook doen. Ze was helemaal vergeten dat ze het had gezegd. Maar de eerste keer dat ze met me meeging naar de gevangenis om te counselen en bijbelstudies te doen, heeft een van de PA's tegen haar gezegd, je had gezegd dat je terug zou komen, maar dan om te werken hier. En nou ja, het lijkt alsof ik alleen maar fantastische mensen heb hoor, maar dat is echt een fantastisch mens. En ze is echt de drijfveer achter het werk. Ze kan mensen motiveren, ze is echt gewoon een God-given, echt. En dat is dus een van de succesverhalen. En dat is ook heel mooi om te eindigen, dit verhaal. En ga zo door. En met mensen als Joyce, met Gods genade, kunnen we zeggen, Sernansa Winnie.